Thank God it's Friday. Je rekken en je strekken. Tenzij je in het weekend door moet trekken. Dat we Bardoisi, Talash, Betta, Asago, den bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Bejaarde verzorgsters in Asiana. Huizen Betaliana. Fatima Oort, Nanga Huizen Margriet. MSD zij zit afverkeer. Bikers unit in de stad. De commit you. Sa subscribe. Tapa YouTube channel. En je volgt een Facebook page. Voor Decalogisch bekeken. Weet je zie. Na een Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de decalogische wetenschap. Master in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. Wel, im gebreken naar zeggen van minister Kuiltjes. Ik heb het over Patrick Pengel. Ano die welgelegen aan minister voel mij bedoel. Wel, amamtaki herasfaltering en ontwatering hebben prioriteit. Je kent die pokoe toch? Je moest stel prioriteit. Waport die mano monokarewa X5. Zo. Dan heb je een big up apart. Die silent artiest die bij singa pokoe die si. Wat is prioriteit? Like famiganis matibotaki. Body, you gotta budget yourself, body. You gotta budget yourself. Dat wil zeggen, Dikke Willem zingt. Je gaat doen wat je kan doen en met het geld dat je hebt. En dan ga je moeten kijken wat zijn de belangrijkste dingen die je kan doen. Zo, in een kader dat hij, de minister Kuiltjes, ik heb het over Patrick Pengel voor OWMT openbare werken en transport, met bekend dat herasfaltering. Na ontwatering is niet prioriteit. Wel net misgaat ze tapakade. Herassingstraat van beide kanten uit. Zijn die hoeken niet om naar huis te schrijven. Olo hier sang. Olo daar bumbiji kapu. Olo daar aan op chiso. Takwa mase reinam fesi. Nanga wa ID met thuisbrenger. Apistama sakago. Valentino in wap de olo na fesi dape. Aan die kant van Kafolu die straat. Wij a tegenligger. Gelijk aan ma sakeruit. Dan ma tega tegenligger. Pefema geboren. Je begrijpt wel wat ik bedoel zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar im gebereken taki. Lek van een minister geeft aan. Daadwerkelijk herasfaltering. Nanga ontwatering. A prioriteit. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En authorities o actueel misschien in heel december. Want je weet het feestmaand in I Love SMA Suriname. Verschillende muziekformaties zijn volgeboekt. Helemaal tot de rand. Je berekend zou het taxibedrijf Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen dat er nog al heel veel evenementen zullen zijn. Waarbij mensen naar binnen zullen gaan. Binnen zullen komen. Je hebt soms dames gratis. Misschien ga je mannen zien in korte rokjes. Alleen om gratis naar binnen te kunnen komen. Maar je gaat ook een bordje zien. Geen wapens toegestaan. Zo. En de discussie ik kom bakken. Want ik zie al mijn politievrienden nu al naar de radio kijken. Inspect op 10 volume. De man dat het TAD in een surveillance wagi met Erko en al. Ik kan potip 10 volume, want het geldt ook voor jou. Zo. Want bak op die kesho persat. Gangarampandi. De bekaraman woyos koutu. Sabe mek de illegale groenteverkopers. Doe mee naar een groente-estafette. Ben ko uit naar een mening. Dat waren een heleboel politieagenten gekoefkaficeerd. Nee, serieus, ze waren boos. De man dacht, look, Kesho met Kesho bepodjer. Hier is een Kesho taki. Kesho, hoe zou ze zangen de man, jongen, zo. Wat had Kesho eigenlijk gezegd? Zo, wel, in geberekend dat Kesho Persat Gangarampandi had eerder verklaard dat als en indien een politieagent niet wil worden onderworpen aan de regels, hij zich niet zou moeten begeven naar de plaats. Zo. Luku van de skote Luka radio. Tinso ati brondeni. Maar Arki, even, simmer. Laten we het even rustig bekijken. Want de soep wordt niet zo heet gegeten, zegt men. Je kan eerst blazen en een todi praten. We laten even over die soep blazen. Oké, Arkibo.
Want if you orga evenement, like fa yo abi Shakademus Employers toch, isabi toch, Moxie Popcorn, de maf Migos Entertainment te organ. Toch, je weet wat toch, het live oké zuiver zo. Adatum minafte, je want ibai kartak, ba na amonika je actief bijna staan in een weekend disi, we arkisi. Luister, begrijp, kijk en verstaan. Wat ik eigenlijk voorbeeld. Like fa de maf Migos kies a vergunning voor organ one show, toch? Dat in a vergunning schrijft taki, geen wapens toegestaan. Dus Arki nee, omdat de scoto zei Arka-decologie moest begrijpen dat we wonen niet in een agustaat. Regels en gelden die allemaal. Ook voor de politie. De man met een wetsa schreef, niemand mag met donkere ruiten rijden. Dat heeft een RBT-wagen, isabi abdungro dat kunnen we begrijpen. Het is bedoeld voor het werk, isabi toch zo. Maar if you like individuele politieagent vindt dat een regel nom geldig you, nee, we takatori, isabi toch like vakjesjes heeft takatori. Dat eigenlijk DC ik een vergunning uit voor orgawandantie, dat zal het ook vermeld moeten staan, geen wapens toegestaan. M.U.V. Dat betekent M.U.V. Makkelijk uitlopende vrouwen. Nee man, aan een makkelijk uitlopende. Wat ben ik met hangen? Zo mag je zeggen. Nee, het is met uitzondering van zo. Want in gebreken tak if in een vergunning nog schreef met uitzondering van de politie, dat ook kan tekenen naar letters aan schreef dat er geen vuurwapens toegestaan in Adansi. Punt uit. Nee, no man afgangen, no een discussie van ja, de politie is er daar om je veiligheid. Nee, daarom ik amasai orga Adansi. Geef aan naar deze ikba, suma op de veiligheid. En if you nelik politieagent ne kon voor die veiligheid, dan kan je je niet beroepen op het feit dat je van mening bent dat omdat je een politieagent, dat je moest man dorati, nanga you go luku van de orak. Jere de churi ma anomi takasandati. Dat na sa manier, kesho persat gangarampan de geef aan, dat eigenlijk if lukasan lek van imergo etaking, volgens de regels van de wet, en ze houden niet van de regels van de wet. Daarom ik de mawachawalo buria daar is contact adek. Want het kan ook gebeuren dat politieagenten in wandansi komt in beschonken toestand. Dat kan die bij wijze van spreken. Like van is op guest, toch? Oké, guest, oké. Zit hem tak guest. Alles codes op zomaar mee bedoel. Contact politie terrein op wandansi, toch? Nee, stel je voor. En dan wamago dans op chief frame nanga guest. Oké. Da ina atibrong, want da kan de gas pusa mapuru, da mas soet gas one klap. En de alle politieagent da pedang en gong. Begin van de Derde Wereldoorlog. Je begrijpt wat ik bedoel? Daarom ik de maitaki politieagenten liever niet met een wapen naar binnen komen. Want Kesho Persat geeft aan dat als en indien wan calamiteit staat doet zich voor. Per jullie politieagent gebruik je gong in wan dansie, dan word je aangemerkt als verdachte wanneer je moet verschijnen voor de KC, de korpschef. Dus om jezelf te beschermen. Daarom Kesho Persat betaki. If wan regel de dat inomak guangay gong in appressie. Laat jouw vuurwapen dan niet thuis of in de auto. Maar ga gewoon niet in die dansie. Je bent niet verplicht om daar te zijn. Ano wan musu toch zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En in Biggie Osof Kondre. Dat uno Sabrina Moro zijn gebeurd eigenlijk. Want je weet, hier in Suriname zijn we opgebracht met veel odos en zo. Als je Biggie Smash veel odos kende, dan heb je ze ook gehoord toen je klein was. Als je een bouwjaar 80 kind bent. Want je weet waar het gaat toch. Je oma roept je. Cedric, ja? Ga die dingen daar voor me halen. Laat me de bezig dan nog aan toch. Dan moet Ingrid, ga even sneller. Oma roept je. Hey, Iwan Albertina kies atibrong. Wakti, want dat is zijn dagu. Dagu zijn tere. Tere zijn kupari. Kupari zijn los op mi gado otas en ik baso. Je leest haar tekening en Volvo. We hebben het hier over de beraadslagingen in het hoogste college van staat. Biggie Osof Kondre. Pe Alasansan gebeurt tussen Atumak Humak gebergte. De Atlantische Oceaan, de Marowijnen en de Quarantijnrivier. Het taxibedrijf, maar dan volgens de regels van de wettelijk van Imergo loopt takatori. De ano inwa agustaat weta.
Er zijn regels die voor iedereen gelden, ook voor de uitvoerende macht. Want in berekend dat de uitvoerende macht moest de aanwezig na de beraadslagingen. Dikke Willem zingt, dat wil zeggen, dat Tori het taxibedrijf in Biggie Ossof Kondre, dan moet er een regeringsvertegenwoordiger aanwezig zijn. En ano wa agustaat. We tante sanati, want volgens artikel 90 lid 2, je begrijpt wat ik bedoel toch? Artikel 90 lid 2 geeft aan expliciet dat een hele meneer voor de tweede keer de president eigenlijk aanwezig zal moeten zijn om het regeerbeleid daar eigenlijk te kunnen verdedigen, verkopen en uit te kunnen leggen aan de volksvertegenwoordiging. Dat schreef in artikel 90 lid 2. Schrijven nee een taxibedrijf voor de dal van niemand. Na decologie en Volvo momenteel zo. Maar meneer Assis Kumar, nee hij praat nu zonder die maar geef aan dat eigenlijk als hij begint gerst op zo koef, kaffisatie en openlijke grappenmakerij. En een stand-up, nee want dat later in een weekend. Die hebben de talk 22, oké. Maar het is nou gewoon een sit-down. Want niemand wil daar komen zitten. Naar zeggen voor Assis Kumar Gayadin van de Verenigde Herkouwerspartij. Van de Verenigde Hervormde Partij VHP. Dan maar actie dat if nou een kick, if nou een joke. Want dan laten we gewoon lachen als het een fatu is. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat eigenlijk de president zijn ezeligheid, nee, zijn excellentie Desiree Delano Bouterse zelf aanwezig moet zijn, maar hij komt niet. Dan wie moet komen? Die halve meneer Ashwin Adin. Oké, die is er ook niet. Wie komt dan? We hebben gehoord er is een regeringscoördinator. Dat moet zijn meneer Moustangja. Je hoort hij toch? Moustangja, dus moet hier blijven. Nee, hij heet Moustangja. Oh, sorry, ik had het verkeerd begrepen. Oké, Moustangja. Maar meneer Moustangja en ook toe Noantangja. Dus hij wil ook niet daar blijven. Doko Jeremia, er is een vervanger. Voor de vervanger van de ene vervanger die de andere moet vervangen. Begrijp je wat ik bedoel? Want als de president er niet is, wordt hij vervangen door de halve meneer is de vicepresident. Als de vicepresident er niet is, wordt die dus vervangen door de regeringscoördinator. Dat staat nergens in de wet. Je redt nou gewoon de mammek is zo. En er is ook nu ook een vervanging voor de regeringscoördinator. En wie is dat? De minister van RO. Dat is meneer Dikan. Maar als meneer Dikan niet kan, wie is de man dan zo? En toen kwam full, weet je wie ik bedoel? Patrick Pengel, de minister van OWNT. Dus hij is de vervanger die de persoon moet vervangen, die de andere vervangt. Wanneer de hele meneer voor de tweede keer niet kan en hij zich heeft laten vervangen door de halve meneer. Je begrijpt of Farah een vervanging kon door het inhouden. Je leest haar tekening en Volvo. Ook toe de eerste onder de gelijke. Mevrouw Jennifer Geerling-Simon stak werkelijk. Het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. En ze hoopt. Lek voor betekent hoop is uitgestelde teleurstelling zo. Zij hoopt dat in het jaar 2019, het jaar die zij op het dadelijk, dat de regering Gopchin Somoro verantwoordelijk om met de vertegenwoordiging in Biggie Ossof Kondre. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Tapadek. En dan minasap efasas konde wan nyumodo. Maar we hebben geen concentratiekampen in Suriname. Maar we hebben correctional facilities. Sabi toch? De mij karning principe eigenlijk te jude dat in detentie is het de bedoeling dat te juk mota straf of zo. Dat eigenlijk je de gevormd voor kan komen in een maatschappij. Want te gia decologie. Wanneer we jou op de hoogte brengen van de laatste decologische ontwikkelingen hier in Suriname, dan we leggen een nadruk op alle de gebieden pesma desa e Volvo. En regelmatig met ego tak de mana Doisri, Hassard, HVB Oud en Nieuw Gebouw, Boma Jeugd. Te komt alle dezelfde huizen in Isle of SMA Suriname. Te komt de bad meid die vast na vlijt en volg op de ecologie. En te was aan gebeur in de presentatie. Dat logisch we Jeremia zijn gebeur. Want laatst bij Oekisiviere tak na Hassard dat we ongedestilleerd blik van Fombeke op dat dat was zekere vroom en een makosi. Ja, no skreki. Alle de PA het draai luku de schrift. Nou, oh, we broeia doris momenteel. We aan elkaar.
Anokang, want if je mishandelt maar in straf ozo, hou rekening dat ze ook een dag naar buiten komen. En wat weer dat ze moeten doen wanneer ze naar buiten komen? Hoe aan creëren wat gevangenisopstand? Wel, hoe kun je me attack een zekere kiboki, alias jou, die vaseline na doisri, werden op een ongedestilleerd blik voor fonda petapamang. Niet te zuinig met een balk ano balk tak de mij lukken om een balk a batterij fi abi. Dus de man charge aan batterij om een balk jongen saan gebeuren. Maar dafo. Chino. Ram, nanga harpal, ook al leg me uit. Zij gebeurt dat pa duizeri eigenlijk, jongens. Zo. Ook toen ik er dat kwam brasong, kon kiezen sing gratis stand, heelkundige zorg. Dus allemaal las je Roma, waf de shutter, mot uit de rek. Waf de pretty Valentino. Dikke Willem sing, een Braziliaan is een tand kwijtgeraakt door een ongedestilleerde mishandeling. En jongens, mama eventjes, kom checken Bipo-verdrag. Kom belly even. Maar zij na straf voor zo'n persoon. We arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Want ano in, wat agus staat, weet tang. Tap, pa, dek. En dan faya sitong no bro, wiso. Adjemasra, horing. Mensen alvast voorzichtigheid geboden. Want na ateng fayari, pe bigis mabotaki, we zoet fin peri. Dekke Willem zingt, de bombeltijd is zo meteen aangebroken. Dus we vragen iedereen om een beetje alerter en extra voorzichtig te zijn. Maar de bovenste verdieping van een woning aan de Apentistraat dape in Adistrekwanika is de Comticket Burningspier Faya Comticket dape. Inspecteur van politie, Ulrich Chilipsi, regio-commandant midden, geef aan, tak baka die de man ko Jeremia, tak wan kamer voor aosodape, ben ticket fire, vermoedelijk na wan matras contact fire dape, burningspier gelijk, dem gebreken aan melding komt Dorothy, wan sanfu 9.42 en de brandweer kon arriver dape, 8 voor 10 ter plekke en dan gelijk de man bigge blus, waardoor de man bekan kon voorkom erger. In elk geval is gelukkig no een persoonlijke ongeluk doet zich voor. Er was wel een gascilinder die door omstanders uit het huis is gehaald. Maar ook al Jeremia dat no een persoonlijke ongelukken doet zich voor. Godzijdank. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En sport houdt je jong, gezond en flexie en dol enthousiast. Ook kan ik bekend dat sportman van het jaar Miguel van Assen Henk Stapsprong koning Sernang aan nog grapwe mekkie. Wat im gebeurd taki. Een vereniging van sportjournalisten in Suriname. Ben mek bekend Suma naar de atleet van jari, man en vrouw. Wat ook toe mevrouw Sigurni Kamei. Ook zij is de sportvrouw van het jaar geworden. Kijk, zij doet aan volleybal, want kijk, ik heb ook volleybal gespeeld voor Condor een tijdje niet lang terug. Nee, het is een heel leuk sportje, je ontspan, maar kom bij je meld doen. Want binnenkort, en binnen lang jaren, in begrijp dat ik trajari, dat een toernooi ode, internationaal, waar verschillende volleybalteams aan gaan meedoen. En im geberekend tak Arki, Mogiatori mek Isabi. Fu doe aan topsport als sentiment moest Dorothy. Dus de im geberekend taki. Een volleybalteam voor Lisex, de bezig naar een voorbereiding voor kan Dorothy volgend jaar om mee te kunnen doen. En im geberekend ze zijn al 3 keer kampioen geworden. Dus ze willen zich nu gaan meten in het buitenland. Dus if you go op een Facebook page voor dekke logisch bekeken, dat je een link, kan share ook toe. Een page dat die en ik kan je dragen een steentje bij. Dat de sporter die ook toekomt op succes in het buitenland. Zo, je leest haar tekening en Volvo zo. Maar Arki, luister, hoor, begrijp en verstaan. Ook Guno Burleson. Nee, pardon, sorry, komt dat belief. Grootmeester in Dam, Guno Burleson, is ook gehuldigd als te zijn dammer van het jaar. En aan nog grap waar ik naar ernstig is, maar versteer Burleson apart, even lees haar tekening en Volvo. Tapa dek. En gisteravond was ik te gast bij de Rotary, die de man bij viering, jaarafsluiting heeft berekend, Sani. En dat toen ik me wat weet je van de Rotary? Wat hoor je van de Rotary? Ja, het zijn een groep elite. Hey, rustig, maar wist je wat ervan? Ben je een beetje informatie gaan zoeken? Zo. We Arkisi, luister, hoor, begrijp
kijk en verstand. Abi sena big up die alle de Rotarians dape. Tandarts Audrey Limapo, Elvira, Yesre. Nee, aan nog grap we mekkie. Want im gebruik hem taki. De Rotary is niet zomaar een organisatie. Want lang terug een organisatie die ze start. Met één doel voor ogen. Is om iets in de gemeenschap positief te kunnen veranderen. Dan sabi toch, be the inspiration. Isabi not be a inspiration. Want isabi toch, een discussie dat nou een tof one. Ben je a man of ben je the man? Well, in the man, ja, in de a man, just a man. Who's a man? So, we are kino. Well, in gebruik hem taki. De Rotary kan een motto dat hij be the inspiration. Omdat je moest maar inspireren dus maar om je heen. Voor doen wat change in hun omgeving. En voor zij die het niet weten. Lang terug Rotary bij mij schrift om de ziekte polio helemaal uit te bannen. En met uitzondering van een paar oorlogsgebieden in Afghanistan, dan is het de Rotary wel gelukt om polio helemaal uit te bannen. Dan weet je een beetje meer als je Rotarian wilt worden. Zo. Maar im gebruik hem taki van deze plaats uit. Dan is er nog een big up die alle dingen Rotarians. En ik wens allemaal fijne feestdagen toe en een zalig uiteinde. Je Elisa tekening en Volvo. Be the inspiration. Tapadek. En het was geen aanrijding. Wie zegt dat? Het was geen aanrijding. Welke aanrijding? Zo. Want u bent Koyeremia Takasan bij de gunshot. Ja, ex-minister Hailiai. Wie denk je dat ik bedoel? Ik heb het over ex-minister MM, niet MNM, Martin Misijang. Hij zegt het was geen aanrijding. Ik werd klemgereden. De auto's hebben elkaar niet geraakt. Die dingen zijn niet gebeurd zoals het in de media is geschreven. Maar Migado, ex-minister MNM, Martin Misijang, te Yuan a volksmuziekschool Sabrina precies zijn gebeurd. Dat suma im takanga tapadek. Dus even niet met kontakanga dekoloog. Dat is man Sabrina precies zijn gebeurd in een specifieke kwestie, jongens. Zo. Naar zeggen voor meneer Martin Misijang, dan geeft hij aan dat eigenlijk ze mij verteren. Want omes ma ekong aan de tak no mo ma de tak zomaar dan de mofo zo. Je leest haar tekening. Hij vertelt dat het voertuig van de tegenpartij op een bepaald moment kwam aangereden en zodanig op de weg stond geparkeerd dat hij niet door kon rijden. Maar laten we elkaar niet voor de gek houden. Als je bepaalde buurten in Suriname kent, Van Dijk, Abrabroiki, Kuliwee, is heb toch goede verwachting dat met de buurtype man Gwen parkeer zo'n minister noemt kon doen naar voor het eerst. Ik bedoel, ex-minister noemt doen alsof hij het voor het eerst weet. Doe niet zo hoor. Je naam aan Vadek, ja, Martin Misijang is op Vadek tang, zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Maar, naar zeggen van de ex-minister gaat het helemaal niet om een aanrijding. Wij ben en beleven benieuwd. Tapadek. En de one more money. More money. Ja, alla samawani more money. Iedereen wil meer geld zien. Ook de artsen, want het is nu hoog tijd voor een aanpassing. Dat geven de verschillende artsen aan. Want in gebruik hem taki, naar zeggen voor de huisartsen, dat de man werkbaar voor kiezen zien was sentiment die de heel lang terug achterhaalt. Want in gebruik hem dat die berekening van die berekening. Dus eigenlijk de berekening die gemaakt wordt nog steeds gebeurt op basis van de oude koers. En je weet, die oude koers maakt je jaloers op die nieuwe koers. Als je dat goed bekijkt, want sabe dat oude koers die de man begint kiezen zien de sentiment naar 4.10. Maar is die koers nu 4.10? Heb je ooit weer zo'n koers in Suriname gezien? Zo! Jij leest haar tekening en Volvo. Gisteren hebben een 20-tal artsen zich bij de minister van Volksgezondheid verzameld om te praten over de achterhaalde betalingssystemen wat in gebruik taki wat aanpassing moest door het. 4 jaar lang derven ze al inkomsten. Simpelweg omdat DEVA stond. Iemand heeft er geschopt, dat is ze gevallen. En hij heeft toen gehad, DEVA is gevallen en devaluatie zo af Valentino. Oké. Dikke Willem Singh. Dat is een herberekening. Op basis van US-dollar koers. Het is niet als Maku. Het klopt niet meer zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ook de artsen, de one more money. More money. De artsen schreef one more money. Tapadek.
En lek van Ierekba, tak na Mimi Market aan de Anamoestraat nummer 63 jumde. Niet alleen voor je kerstpakketten alleen hoor, ook bij aankoop van meer dan 300 SRD. Dat je een kieszoen zien, want dosu fruit thee. Je hebt dit ook zo, iced tea zo. Plus aan de afgeprijsd noemde in verband met kerst. Je leest tekeningen en volvo. Tap. Dek. En isaptak asana weekend vibe in de maand december. A verkeer druk, want er is dus al gestart. Doe snel voor race Yukarta. Die Ashakademus employers moxie pap kan. Maar if you going a verkeer, denk erom. 1690 toertonnes taxi. Je belt en je wordt gehaald en gezet. Maar lukono, mek a kerstsfeer de helemaal in you. No mek trobi, if a verkeer fassi. Zit rustig en zoek een andere route. Maar no go mek no een kri jugu jugu. Want ano de van odu. Later Tamara, dat je stand up. Mango. We disi. Ben de adecolo. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.